Een verslag van een lange midje, wat uiteindelijk heel kwart wie verzels. De start lag er al in, maar die waren er na 7 minuten uitsketten. En toen weer de Wienik helemaal op. Die er van de morgen zo mooi over die marlei. Je zou je lemmer, je zou je de jouren. Het is een triest geval vanzelf. De skippers die moesten lang wachten. Nou, Mohamed Amsterdam die had een wier te handdoek komen hollen. Beren wuift alvast even. En die weet dat er Joen nog een taak te wachten had om met Klaas Jansma een nuttig gesprek te hebben over scootjesielen 2013. Maar er zit natuurlijk, hij weet dat ik net al te volle in dat scootjesielen, omdat we te vaak op de omstandigheden wachten moesten. Een gele vlag op een startskip. De commissie die het helemaal niks doet. En de turen die het delgienen. En maar wachtje. Komt er ik nog mooi waar. Want je moet tot een uur of jouwer wel alle gelegenheid gaan om te starten verzet. Nou, dan wordt er op een gegeven moment al starten. Dat is helemaal varrelkwar. Liek het wel, maar nee, die werd ik weer uitschet, want dan is het helemaal verkeerd. Nou, dan de boeien maar even verliezen. Maar die man doggen neer. Dat wordt wel heel lang elke keer van het alles weer lei. En de commissie die ziet maar te praten. Kars Doeverans die praat hier in Jonker de man die in de mobielefoon praat van zullen we dit even doen, zullen we dat even doen. Maar ja, de Wien die rommen hult niet meer en die rommen hult niet meer. En dan moest er weer een orenroute in en weer een orenroute in. Ik geloof dat het wel 6 routes op steen hadden. En ja, hij shot het dan ik net meer zitten. Nou, dan komt er al een startje. Startje dat liep het er aardig in te lezen. Op dat moment is de Wien ik nog wel goed. Maar ja, dan show je het. Misschien had het wel dingen om de boel te pesten. Douwe Visser van Snits. Maar hij is eerste partij en dan denk die oren er maar weer heen. En dan wordt de starter vanzelfs uitsketten. En dan is er helemaal geen start meer. De reerde bal hangt. En dat betekent dat er weer wachten wordt. Want de Wien is weer rommen. En er moet weer de ton verlijn worden. En er moet weer de ton verlijn worden. Even een schijn met je stokje met dat tritsje erom. Hoe gaat de Wien precies? Weer bijlezen en weer ouwen. Dan de ton nu uiteindelijk toch maar verliezen. Dat ze op het goede plak komen. Ja, en dat dan alles helemaal op het goede plak lijkt, dan is het haast fjouwer roeren. Dat gaan ze op de scootjes al even roppen verzels. En de commissie die wiest, maar die helpt dan uiteindelijk de vlag op. Die zei van dat de wedstrijd er uitschetten wordt. En dus is Douwe Visser van Grauw de tweede man in het klassement. Is blij met het tweede plakje? Jawel, natuurlijk wel. Maar hij is vanmiddag al een keer op van sirup. Ja, zit op de wel zielen natuurlijk. Zielen. Dat is leuk. We gaan je graag een mooie wedstrijd, weer mooi waar. Maar ja, met deze omstandigheden is het weer heel moeilijk. En nou valt de Wienik weer fut, dus het is niet anders. Maar we hier nog wel even het tweede plakje met Jouwer en Albert. Dat is hartstikke leuk geweest. Snits weer toch net te pakken. Maar het weer, ja, er is heel mooi wien geweest. Dus ja, dan gaan we heel graag zien wel natuurlijk. En dan was van het winter aan het werk, hè? Maar dan moest die neef toch eens een keer pakken. Hè? Ja, bliksem. We hebben van hier geprobeerd en wen het. En ik moet bij de commissie Grauw, volgens mij moet ik fulltime in dienst. Want ik heb het eerste druk met mijn orenwerk, maar daar moet ik me mee ophouden. Ik moet maar een fulltime baaier hebben. Dan geven wij in februari ik er maar op. Hartstikke mooie linnen. Sorry wel, bedankt. Ja, best. Dirk en Rij, wist het redden? Ja. Hier is dat verwachten? Ik heb er wel op gehoopt, ja, maar ik heb er nog wel fossielen van niet, want het tweede plakje zit er ik nog in. Maar vanmorgen zijn we het moet wel een eerlijke wedstrijd zijn, want anders moeten we het net van. Nou ja, dit sjocht het wel. Maar dat hier is de eerste weekend net meer toch? Nee, we moesten van 4 fut komen. Ja. Eerst ik wat te verklaren, hè, die eerste dagen, maar we zijn mooi voor uitskadelen. Ja. Maar hier is de Joert wel een ziel maar hier wel kennen. Het hier wel kennen, ja, maar dit is geen waar, hè? Ja, maar dan moet er wel een constant koeltje wijzen uit een goede richting. En het blabberen van alle kanten. Dit heeft niks met een wedstrijd te maken. Dit derde plakje, opstapje en meer? Absoluut, ja. Okay. Sterkte. Dank je. 1 visser, 2 visser. Het hier haast kennen om 3 visser, hè? Ik ken ja, maar ja, dan ging wij zielen met, hè? Ja, hier is er wel zin in, hoor. Ja, een heleboel zin in. Ik mag wel skipje, ik wil. Maar ja, fijn. Het is toch ik ken er niet wat verwieten. Dat is de Wien die rammen, die gaan maar uit. Ja, de mensen willen een goede maal is. Dus ja, dat is jammer. Maar... Wat je nou vrij hier voor het seizoen, de wust vierde, hier zijn ja? Nou, ik begin niet wel bij de top 4. Dus uw doelstelling is wel een beetje heller, maar ja, dan staat er hierbij binnen. Ja. Dan worden we elkaar even zielen. Hè? Stom, hè, zo'n eerste wedstrijd. Ja, nou, ja, jammer gewoon. Jammer. Kun je even scalen op die commissie? Nee, die mensen doen hun best. En dat is hartstikke moeilijk. En de beste stuurlui staan altijd aan wal, zeg ik. Hè? Oké, beeldje verzinnen. Dank u wel. Ja, we ben ik al tevreden met vierde plak, maar het redden weer leuk geweest. En het kampioen ook mooi, maar ja. Even was hij nog. Even was hij nog. Oké.
Ja, en de kampioen nog mooier, alhoewel wat er dan na de wedstrijd gebeurt van zo'n kampioen. Dan komen er al je meisjes aan boord met blommen. De passer komt aan boord, de fotografen. En dan had je de oor t-shirt aan doen. Daar staat op dat je kampioen bent, dat wist niet al. Nou, de bril maar weer opdouwen en dan kent het met Sjen hoe het zit. Sigaar is on. En dan wuiven we naar dat 1000-koppige publiek, want morgen begint de snitswieken, dus het ben al jaar. Maar dit is het eigen schip natuurlijk van Jappie Visser. En dit is het publiek wat er in Snits in grote getalen wie en spietig nog geen wedstrijd zegt, maar dus wel de kampioenen. Dan komt de commissaris aan boord. Hey, van het lokbeestje, hè? Het terug de kampioen. Maar het spijt dat het nou op deze wijze op moet rennen. Ja, dat is heel jammer. Dat is heel jammer. Maar het is een beetje exemplaar is voor dit hier. Ja, dat is waar. Dat is weer. Het is heel erg wisselvallig. Dan weer hele hudde, dan weer lichtvaart. Dus, Maar net een van het lokbeestje. Ja. Die een geweldige zielerij. Het mag heel mooi waar. Dan is het alleen nog mooi waar met Cincy te zitten, no? ja, dat is in ieder geval van alles wat er omheen zit, is een prachtig. Daarom. Jammer dat die wedstrijd net terug doen. Maar jammer. nou ja, voor mij is het er even voor de feest. Ik ga even naar jouw man daar. Doe je dat? Dankjewel. Van harte, hè? Want die kregen ik een slokje verzels. En die bemanning, die koerde nee helemaal mooi juichen. Voor die ene man die het achterop staat, Douwe Visser. 24 jaar skipper op de Snekerpan. 8 keer kampioen. Ja, het klassement. Snits dus 1, Grauw 2, de Jouwer, Tredde, Drachten. We zeggen Albert Visser al, die waard 4e. Jenne wordt 5e, Bolzet wordt 6e. De Lemmer, Zonde, 8e wordt het Jereveen. Langwar is 9e worden 10e. De hele mannen en dan op het 11e plak Ljouwert. De Zuidwesthoeken wordt 12e. 13e wordt zijn. En het lieke zo mooi de eerste weken, maar het had hem net zetten. Huzem, 14e.